Het is november en dus is men in Remun weer bezig met Movember. Tientallen mannen laten de snor staan om aandacht te vragen voor prostaatkanker. Movember Remun ging officieel van start met de Movemberloop. Een ludieke actie om geld op te halen. Wie was het ook alweer? Als een rondje loopt en dan moest je geld metnemen of krijg je geld? Nee, het is niet de bedoeling dat ze geld krijgen, want we hebben niks. We moeten alleen maar geld bijeenbrengen. Maar het is de bedoeling dat de mensen die meedoen sponsors zoeken. En dat ze zich per ronde laten sponsoren door vrienden, bekenden of familie of collega's. Ik ben helaas geblesseerd. Annelies, ja, dat is moeilijk altijd. Dat onder wedstrijd dat heeft rust nodig. Mocht ze niet te veel gas geven. Dus ja, we zijn helaas gedwongen om een begeleidende rol uit te voeren vanavond. Iedereen zit vrij erin wat er metbrengt aan sponsoring. En is ook afhankelijk van wie voor connecties dat men heeft natuurlijk. Nummer 13, fijn nummer. Jazeker, ik ben ook de 13e jeugd, dus waarom zou dat niet fijn zijn? Er komen goede dingen vandaan, hè? Het is wel. Ja, alleen maar goeie dingen, dat zie je al. Toen als je rondlopen hebt, ze het sponsor bij jij al voor het rennen? Of wie werkt het bij dich? Ja, ik ben ren voor de VET. Wat zijn de vet eigenlijk? VET, dat is in eerste instantie denk ik een vriendenclub en dan ook een beetje een voetbalclub nog, voetbalteam van Herten, de veteranen. Dus de eindmensen van Echt eigenlijk? Ja, de mensen in de tweede jeugd. Tweede jeugd? Ja. Die wat net over de top zijn en dan langzaam af gaan boeren. Dan, waarom hebben ze tegen alleen niet hier gestuurd? Best u de beste van hen allemaal? Nee, Guido is ook nog hier, hoe is dat? Blome Gietje is ook nog hier. Ja, en die is een organisatie. Dus ja, die hebben geen tijd voor te rennen, hè. Die hebben druk. We mogen zich even vragen, Ja, is steeds te popelen om met te doen, om te vertrekken? Ja, klopt. Geweldige uitdaging weer en een geweldig initiatief. De sponsor bij jij voor de run van dich? Nou, ik moet eerlijk zeggen, ik sponsor alleen zelf. Ik denk dat vind ik heel schoon. Nee, we doen gewoon dadelijk een paar rondjes rennen en ik hoop, ze zachten we gewoon een uur aan de gang. Nou, dan moet je er toch op zijn minst 10, 11 kilometer erop hebben. En dan doen we een schoon bedrag in de pot. De outfit, dat hoort er helemaal bij, hè? Ja, dat hoort er dus enerzijds City Run en anderzijds dit heb ik overgehaald aan de Europa Run. De Europa Run van Parijs naar Rotterdam, vorig jaar met de LWV. En van Parijs naar Rotterdam, dat waren 1,5 nacht. En zo deed je weer door Frankrijk en België lopen. Want veiligheid voor alles. Hè. Ja, maar dat is voor dich sowieso geen vreemde sport. Want ik zie dich elke morgen, zaterdagmorgen dan, zie ik aan de markt voorbij komen en dan heb je dan best aan het rennen. Ja, klopt. Niet elke morgen, maar 4, 5 keer in de week ben ik 's morgens vroeg aan het trainen. 5:30 op en om 6 uur ben ik onderweg. En afhankelijk van het schema loop ik 10, 15 kilometer. En nu staat even geen marathon erop. Dus met een beetje geluk wil ik volgend jaar een keer een halve triathlon proberen. Ik snap nu heel goed dat niemand zich wil sponsoren. Dat wordt veel te duur. Nee, daarom doe ik het maar zelf. Dat is het beste. En was van plan de heren uit te lopen? Ja, dat weet ik nog niet. Nee? Vertel ik dich daarna. Vertel ze mij dat er nog. Ik ben benieuwd. Ik Het ook. is de eerste keer dat ze bent thuis. Nee, de tweede. En de vorig jaar was de eerste. Ja. Heren, je krijgt het zware proces. Het zit dus niet slaverig vanavond. Ik wens u allemaal een behouden vaart. En ik zou zeggen, we gaan nu van de start. Toch? Je moet niet gaan geweren, die mensen er weer door. 4-0.